Chers amis du MR, dans cette période, sur le niveau personnel un peu malheureuse, je suis quand même content d'être avec vous brièvement. J'espère que vous avez passé un jour de congrès très intéressant. C'est toujours fantastique de voir si les gens se mettent autour de la table ou virtuellement, ensemble, pour discuter des idées du libéralisme, sur notre philosophie, sur notre idéologie. Georges-Louis Boucher, votre président de votre parti, a été le premier à m'inviter pour se rencontrer après mon élection comme président du parti Open VLD. Et depuis là, les libéraux au nord et au sud ont super bien travaillé ensemble dans les derniers mois, les dernières semaines. Et c'est très important pour inclure nos idées, notre philosophie dans un accord gouvernemental ensemble. Ensemble, on se renforce. On renforce nos idées, on renforce nos pouvoirs. Nos ennemis ont essayé de nous diviser, mais ils n'ont pas réussi. Ensemble, nous renforcerons le libéralisme en Belgique et il faut en travailler dans la profondeur des idées. En wat is nu die liberale ideologie, waar wij elke dag voor moeten vechten en waar onze tegenstanders ons altijd op bekampen? Dat liberalisme gaat over vrijheid. Het liberalisme gaat over zelfbeschikkingsrecht. De vrijheid en de zelfbeschikking om je leven in handen te nemen en het zelf te richten naar de richting die jij wil. Dat betekent op privévlak, op persoonlijk vlak zijn wie je wil zijn. Samenleven met wie je wil samenleven, zonder dat een overheid daar een oordeel moet over vellen of daar gevolgen moet aantrekken. En ook economische vrijheid. De vrijheid om ons leven in handen te nemen en met de talenten die we hebben vooruit te raken in het leven. Het vrij initiatief te kunnen nemen om iets op te bouwen, om een onderneming op te bouwen, om als zelfstandige te gaan werken, of als werknemer je best te doen en zo iets over te houden van al je inspanningen die je doet. En natuurlijk staat daar tegenover dat we belastingen betalen. En natuurlijk staat daar tegenover dat we ook een sterke overheid moeten hebben. Een overheid die er moet voor zorgen dat iedereen startkansen krijgt in het leven. Daarom zijn wij als liberalen niet tegen een sterk onderwijs. We zijn voor een sterk onderwijs. En we zijn ook voor een sterke sociale zekerheid. Om te zorgen voor die mensen die ongeluk gehad hebben. En die niet de kans krijgen om hun leven in handen te nemen met de zaken die ze in handen hebben. Daar zijn wij solidair. Maar alles begint wel bij het vrij initiatief om iets op te kunnen bouwen in het leven. Dat motiveert mensen. Dat zorgt er ook voor dat we een economie hebben. Het was ooit Willy de Klerk, een boegbeeld van het Vlaamse liberalisme, die zei, je kan geen sociaal paradijs bouwen op een economisch kerkhof. Op dat vlak begrijpen onze tegenstanders niet altijd hoe belangrijk het is dat er een liberale economie is die zorgt voor die sociale zekerheid. Het is ook belangrijk dat mensen zich veilig voelen in onze samenleving. Veiligheid is een kerntaak van een overheid. Als liberalen hebben we dat thema te lang aan andere partijen overgelaten. Daarom moeten we de komende jaren in ons land extra investeren. In justitie, in veiligheid, in politie. Dat zijn kerntaken van een overheid waar een overheid degelijk moet in investeren en wat burgers mogen verwachten voor het belastingsgeld dat zij krijgen. Een economie is tegenwoordig ook een duurzame economie. Een economie die langdurig ervoor zorgt dat ze stand houdt. Die geen roofbouw pleegt op het leefmilieu, maar de mooie combinatie maakt tussen verstandige ecologie en economie. En daar kunnen liberalen perfect de trekkers van zijn. Er is geen tegenstrijdigheid tussen verstandige ecologische doelstellingen op termijn, waar men de economie tijd geeft om zich eraan aan te passen, waar we de mensen tijd geven om zich daaraan aan te passen, en het liberalisme. Het liberalisme staat er ook voor een duurzame economie die ook wij in de toekomst moeten omarmen. En tot slot staan wij natuurlijk voor een efficiënte overheid. En laat ons eerlijk zijn, daar is in België toch nog wel heel wat werk aan. Na alle staatshervormingen hebben wij een ongelooflijk ingewikkelde staatsstructuur. Het is ook gebleken tijdens de COVID-crisis hoe moeilijk het is een crisis te beheersen met onze moeilijke structuren die we hebben. En liberalen gaan zich niet opnieuw enten op begrippen zoals unitarisme, confederalisme of dat soort zaken. Dat is symboliek. Wat voor ons van belang is dat mensen die belastingen betalen een efficiënte overheid terugkrijgen. En daar is werk aan. Daar moeten wij een staatshervorming voorbereiden naar 2024 die eindelijk liberaal geïnspireerd is. Een liberale staatshervorming die als enige basis neemt efficiëntie.
Maak homogene bevoegdheidspakketten en plaats ze op die plaats waar ze het efficiëntst werkt. En alstublieft samen met één minister die bevoegd is voor een thema en niet met 7, 8 of 9, wat niet uit te leggen is naar onze mensen. Dat is de inzet voor het liberalisme de komende tijd in ons land. Daar hebben we een sterk liberaal regeerakkoord voor nodig. Et pour ça, on doit se battre ensemble, comme libéraux, au nord et au sud, réfléchir sur nos idées et nous battre pour ces idées, tous les jours, contre nos ennemis et ensemble avec nos partenaires. Je vous souhaite une bonne soirée et beaucoup d'enthousiasme pour le libéralisme dans le futur.